Vrienden, kijken voor mij. Daar, hier, ja, strand. Hé, hey. Helemaal leeg. En hier ook. Hoppakee. Hé, hey. Geen kip. Niemand. En maandag, dan mogen ze allemaal hier weer op het strand. In Spanje. Maar, de Spanjaard, die houdt van regels. En die heeft heel veel regeltjes opgeschreven voor het strand. Wat dacht je ervan? Je moet 2,5 meter tussen de handdoeken hebben aan het strand. En dat geldt ook voor de parasols. En je moet 6 meter van de zee afliggen. En je mag maar maximaal 2 parasolen per familie meenemen. Ja, ja, ja. En je mag ook niet alvast van tevoren een parasol neerzetten. Weet je wel, met zo'n handdoek. Waar we in Nederlanders zo goed in zijn, want dat doen we in het buitenland altijd. Maar als morgens vroeg al, gaan we hop op een hoortje en dan leggen we die handdoeken al op de stoelen. Nee, dat mag allemaal niet hier op het strand. En nog even wat, je mag ook geen verroeste strandstoel meenemen. Ah, nee, en ook geen verroeste parasol. Verboden, zwaar verboden. En nog eentje, je mag ook niet in je naakje liggen hier. Niks, nee. Niet naaktzonnen, ook verboden. Ja, je mag hier niet veel hoor. Nee. Die Spanjaard is streng hoor. Wat je ook niet mag, je mag niet voetballen of volleyballen hier op het strand. Verboden. Nee, gaat niet door. Nee, nog eentje. Je mag geen zandkastelen bouwen, hoe vind je die? Nee, mag niet. Je mag niet met een luchtbed in zee. Die vind ik ook heel goed. Maar de Spanjaard, ja, die heeft dat ook opgeschreven. Ja, wat ook niet mag. Je mag niet s'nachts gaan zitten barbecuen hier op het strand. Nee, dat vind ik geen goed idee. Of een leuk, nog even een leuk feestje geven op het strand. Nee. En ook niet, geen shampoo onder de douche. Nee, wat een waslijst hè. En nu komt ie. Dit is hem. Ja, degene waarvan ik denk, nou ja zeg. Je mag niet pissen in zee. Ha, oh nou, hallo. Als er nou één ding is. Wat ik nou leuk vind als ik naar de zee ga, dat is gewoon even lekker die zee in lopen en even lekker pissen in zee. Ja natuurlijk, je denkt nog niet dat ik de zee in ga om te zwemmen. Hou op zeg, nee natuurlijk niet. Ik ga de zee in om even lekker te pissen. Dus als je mij in de zee ziet, dan zou ik heel gauw uit de buurt gaan, want ik sta op 100% zeker, sta ik lekker te pissen. Nee goed, dat is voor mij al reden genoeg om hier niet naar het strand te gaan.